Hallo Millie. Zeg hallo Sissy. Wat is dit? Wat is dit? Oké mijn lief. Zeg hallo voor oma. Zeg hallo. Zie je die dochtertje? Ga naar het doekruil. En dan gaan we een lekker melkje drinken mama. Zie je? Zie je? Stretch, stretch, stretch Pikkie. Oeh. Dat is saai. Dat is saai mama. Zeg hallo liefie. Oké. Tata. Oeh, bless you.